toen waren ze mijn meter. Zo bleef het produceren, cellen bij de vleet. Tot er plots een vin verscheen, die het beestje zwemmen deed. In de branding kreeg het pootjes, het kroop toen uit de zee. Waarom popte zich een lange staart en het kwispelde tevreden. Het wierp zijn schubben af en trok de bossen in. Kreeg hier en daar wat stekelhaar en vratten op zijn kin. Toen rolde bij de ogen van opzij naar van voor. Aan elke poot 5 vingers en schelpen aan zijn oor. Dan strekte het zijn rug, het kwam recht op te staan. Het kroop snel in een boom. Het kroop snel in een boom. En het plukte een banaan. Het liet de jungle achter zich, verloor wat van zijn vacht. Zijn staartje viel eraf en het beestje ging op jacht. Op zijn tocht door berg en dal ontdekte het een grot. Het stookte daar een vuurtje en het bedankte God. Kreeg meer en meer verstand, bedacht voor alles wat. En kroop het in zijn auto en reed snel naar de stad. Zo bleef het beestje schaven tot wat er hier nu staat. Een perfect volmaakte jongeman die mooie liedjes maakt.